De verruiming van de Twentekanalen is belangrijk voor de economische ontwikkeling van de regio Twente. Door de verdieping van het kanaal kunnen de schepen meer lading meenemen en uiteindelijk leidt dat tot 900 vrachtwagens minder op de snelwegen. Wat wordt er bij het Twentekanaal gedaan om schade aan de omgeving te voorkomen? Nou, we hebben sowieso gewerkt met proefvakken in dit project. Daarin hebben we het hele procedé van het vervangen van de damwanden, het baggeren en het aanbrengen van de kwelremmende maatregel op de kanaalbodem hebben we getest. Daarbij hanteren we ook een uitvoeringsmethode, misschien hier net aan de zijkant te zien, waarbij eerst een nieuwe damwand wordt geplaatst en dan later de bestaande damwand uit de kanaalbodem wordt getrokken, zodat je altijd een afsluitende laag hebt. Op de website zag ik dat er vulkaanwas wordt gebruikt om wateroverlast in de omgeving te voorkomen. Ja, dat is bentoniet. Wij noemen dat het zand-bentonietmengsel wat we op de bodem van het kanaal gaan aanbrengen. Bentoniet is inderdaad een vulkaanas dat al veel vaker wordt gebruikt, ook in betonwanden die ook waterkerend moeten zijn. Het is een kleisoort die uiteindelijk ook door water een beetje opzwelt en daardoor die bodem een beetje dichter maakt als dat je helemaal niet zou doen. En door hem iets dichter te maken voorkom je overmatige kwel vanuit het kanaal naar je omgeving toe. Daar zitten verder geen risico's aan. Het is een natuurlijk product wat we in het water aanbrengen. Daar monitoren we uiteraard altijd op. We kijken goed naar het uitlopen van het bentoniet, wat dat doet in het kanaal. Naast de monitoring van de grondwaterstandsgegevens monitoren we ook trillingen en in de omgeving. Dat doen we aan de hand van trillingsmeters die we op objecten plaatsen langs het kanaal. Er worden ook natuurlijke oevers gemaakt. Waar bestaat dat uit? Ja, een natuurvriendelijke oever verschilt ontzettend van ten opzichte van een damwandconstructie. Het is eigenlijk als het ware een groene oever die vanaf de weg zeg maar, het water in loopt, waardoor je een veel natuurlijke omgeving creëert tussen het water en de omgeving. Alleen dat kan niet overal toegepast worden. Een natuurvriendelijke oever heeft meer lengte nodig om gerealiseerd te worden. En wij hebben wel te maken dat wij het kanaal geschikt moeten maken voor een scheepvaartklasse 5A. En die ruimte is er niet overal. Waar het mogelijk is, brengen we uiteindelijk 12 kilometer natuurvriendelijke oevers brengen we aan. Ja, hier staan we bij de realisatie van een natuurvriendelijke oever. Dit is een oever met stortsteen, weliswaar nog niet helemaal af, omdat hier nog grond overheen gestort moet worden. En als dat gebeurd is, dan heb je een heel geleidelijk verloop vanuit het water naar hier de dijk toe. En daardoor kunnen de dieren ook heel makkelijk het kanaal oversteken. Een kanaal is een onnatuurlijke barrière voor dieren om een stukje uitwisseling te hebben tussen de verschillende soorten. En door de aanleg van deze natuurvriendelijke oevers creëren we de uitwisselingsmogelijkheden voor de dieren. Ja, en dan zult u vragen van waarom is dat noodzakelijk om natuurvriendelijke oevers aan te leggen? Ja, die dieren die hebben toch van nature een drang om over te steken naar andere gebieden en hun soortgenoten te ontmoeten. Als wij nou damwanden hier hebben staan, dan springen ze alsnog dat kanaal in. En bij die damwanden komen ze niet meer uit het kanaal en dan verdrinken de dieren. We vinden ook wel eens reeën in het kanaal, maar door de aanleg van deze natuurvriendelijke oevers is die uitwisseling dus vele malen makkelijker. En kunnen te water geraakte dieren ook daadwerkelijk wel weer op het land terechtkomen.